Koud is het net, maar dat had ik van nu week al eerder zijn. Alleen het wisselvallige waar is er nog heel tijd. En dat zullen we voorlopig ik wel houden, hoewel er ik nog wel een aantal mooie dagen bij zitten. Joen en vannacht, ja, buiig. En dat binnen buien staan gewoon mijn kans op tonger. En dat geldt ik van vannacht en de temperaturen 14 of 15 graden. De wind, ja, die gaat staan gewoon om. Maar die komt eerst nog uit het zuidwesten mooi, zwak of matig en staat gewoon west. En dan morgen. Morgen doe je mij buien, uit een trogzinnen. En als ik het door buien heb, heb ik het ook de kans op tonger, soms flink wat wetter. En de temperaturen nog altijd is een warme dag, maar zo'n 20 of 21 graden. De wind komt uit het noordwesten mee, matig rond vrij krachtig. Dat is dan wel weer positief voor de watersport. Maar verder is natuurlijk die waskoging van die buien. En in buien kan meer wind zitten. Dan zetten we terug naar manje, ties en maange, het fruitzog. Manje wordt daarmee toch redelijk wat zinnen. Nou, steeds maar flink wat zinnen. En een noffelijke simmerdag, noffelijke vakantiedag, 21 graden. En verder hebben we natuurlijk op Tiesje, ik heb de zinnen erbij. En suggen we ik aan 21 graden staan. Liekt het buis droeg te doen. Het is op het nipperke. Ik denk in de juntie toch kans op een paar buien. En op wijze ik een aantal buien, de zinnen erbij en 20 graden. Ik zei het al, koud is het net, maar het wisselvallige waar blijft voorlopig nog wel. We moeten manje maar wel even in het waarsje.